Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. En dan gaan we weer naar het Sint-Antonius College. De leerlingen waren heel erg blij met het bezoek van de Amerikaanse topfunctionarissen. De Amerikaanse consul was aanwezig, John McNamara, en ook de speciale afgezant Brian Nichols. En zoals gezegd krijgt het Sint-Antonius College extra geld van Amerika om het project voor Engels als eerste instructietaal verder uit te voeren. De Assistant Secretary of State for the Western Hemisphere, het blijft een mooie titel, Brian Nichols gaf de volgende verklaring. The United States government is so proud to partner with San Antonio School, the Ministry of Education, and the people of Curaçao for this great step forward, a donation of over $60,000, that's more than 100,000 guilders, for English language education in the Dutch Caribbean. This is a great step forward in our partnership. So happy to be here with our Consul General, John McNamara, and our wonderful public diplomacy counselor, Vienna Monroe, who's leading this effort. These kids are going to have a great future thanks to their English language skills, and their educational horizons will open to the entire world. I'm Brian Nichols. I'm the Assistant Secretary of State for the Western Hemisphere at the U.S. Department of State, and it's a pleasure to be here.